Ja, hij doet het wel. Ik hoor het wel. Wat fijn dat u allemaal in zulke grote getalen hier aanwezig bent. Allemaal heel hartelijk welkom op deze laatste lunchlezing van 2018. Een heel speciaal welkom voor Claude Jongstra, kunstenaar en voor 2019 de kunstenaar van het jaar, toch? Ik mag ook even net vragen, applaus en welkom voor Claudie. Dankjewel voor de introductie. Ja, ik denk dat hij een beetje zo beneden doet. Ja, goed. Ben ik goed te verstaan voor jullie? Oh, niet? Oh, jezus. Horen jullie mij nu allemaal? Ja, en ik ga... ja, oké. Techniek, ja, precies. Ja. Ik ga gewoon praten, ja. Nou, ongeveer, ik weet niet meer precies, maar ongeveer 25 jaar geleden, geloof ik, inmiddels ben ik afgestudeerd in Utrecht aan de Kunstacademie. Daar heb ik een modeopleiding gevolgd en heb toen ik daar van afstudeerde, ben ik eigenlijk meteen begonnen met een eigen collectie. Dat was best moeilijk, want het was een klein label en in die tijd was die mode-industrie nog niet helemaal ingericht op kleine labels. Dat is nu wel anders. Toen ben ik, dat is dus inderdaad niet gelukt. Toen ben ik na een jaar toch maar begonnen met het werken in de confectie. Dat heb ik een aantal jaren gedaan. En ik was daar best ongelukkig en ik wist niet precies waarom. Ik wist alleen dat ik het gevoel had dat ik daar niet helemaal thuis hoorde. Vooral dat je zo opgejaagd wordt dat er heel veel collecties moeten worden gemaakt in een jaar, wel 8. En ook dat er heel veel verspild wordt. Dat je eigenlijk meewerkt aan het consumergedrag. En dat vond ik heel lastig. Maar goed, je moet ook geld verdienen en leven. En toen zag ik op enig moment in een tentoonstelling in Tilburg zag ik ik zag een vilte tent staan, een jurt. Ja, die kennen jullie denk ik allemaal, dat beeld van zo'n nomadische tent. Die staat daar in het landschap en ik vond het echt zo'n mooi beeld dat mensen daar eeuwenlang in gewoond hebben en nog steeds. Dat je dat oprolt en meeneemt, dat je eigenlijk trekkend met die tent op je rug, bij zo'n spreken met je huis, eigenlijk je leven leeft. En toen heb ik die baan opgezegd en ik ben eigenlijk gewoon 2 jaar lang ben ik begonnen met werken in wol. Dit is dat beeld van die Bedouinen of die nomadische mensen die dan inderdaad met zo'n prachtige kwaliteit als wol eigenlijk zich omhullen. Nou, 2 jaar lang heb ik alleen maar experimenten gedaan met wol. En omdat ik die kunstachtergrond had, voelde ik me wel best vrij om dingen te combineren. Dus wol met kameelhaar of met zijde of katoen. Allerlei gekke combinaties. En na die 2 jaar onderzoek, toen dacht ik... Ik had echt helemaal een focus op dat materiaal. Dacht ik, nou ja, ik vind dat ik best wel aardige experimenten heb ontwikkeld. Misschien moet ik ze toch eens laten toetsen. En toen heb ik een conservator uitgenodigd, Ingeborg de Rode van het Textielmuseum. En die heb ik toen gevraagd, wil je eens kijken naar wat ik gemaakt heb de afgelopen 2 jaar? Nou, dat heeft ze gedaan. Toen zei ze meteen, nou ja, ik vind het echt een hele mooie eigentijdse invulling van het materiaal wol. En ik ga je een opdracht geven. Ik heb toen meteen een opdracht gehad van het Textielmuseum voor de collectie, een aantal grote doeken. En toen was meteen mijn uitdaging, hoe ga ik dit produceren? Dus filten met de hand. Ik denk dat er best veel mensen zijn hier in de zaal die weten hoe zwaar dat is. Ik ben toen naar een aantal fabrieken gegaan in Oostenrijk en in Zwitserland om te kijken of ze daar die experimenten die ik had ontwikkeld, of ze die konden produceren. Best lastig, want je verliest toch op een bepaalde manier dat handmatige, eigenlijk het idioom van die kunstenaar. Dus het was meteen voor mij een uitdaging om een eigen productiecapaciteit te ontwikkelen. En inmiddels is dat goed gelukt. Maken we eigenlijk grote opdrachten. Het filter wordt mechanisch gemaakt. En wat zo mooi is aan die wolvezel is dat die fantastische kwaliteiten heeft. Toen ik daarmee begon, toen dacht ik, nou, het zou ook heel mooi zijn als ik dan met dat materiaal werk. Dat ik dan eigenlijk ook een wolsoort gebruik die lokaal is, die inheems is, die misschien wel met uitsterven is bedreigd. En dan kom je toch op dat Drentse heideschaap. En dat Drentse heideschaap is inderdaad een soort wat echt onder druk staat. Doordat ons landschap zo is veranderd, kan het schaap eigenlijk helemaal niet meer werkend zijn werk doen op het Engelse raaigras. Want zo ziet in ieder geval ons Friese landschap eruit. Daar worden ze ziek van, het is eigenlijk veel te rijk. En waar ze het goed op doen, is eigenlijk op dat schrale heidelandschap.
Dat zien jullie daar rechts. Nou, waarom heet het Drents heideschaap? Van origine Drenthe, maar het is eigenlijk het ras is eigenlijk het oudste Noord-Europese ras. En wij hadden in Nederland 600.000 hectare van dit prachtige biodiverse heidelandschap. Inmiddels is er nog maar 10% van over. Nou ja, dan is dat best ingewikkeld om een kudde van 250, want die hadden wij in het begin, om die in Friesland een jaar rond plant te laten grazen. Dus na 10 jaar hebben wij die kudde ook opgezegd, want het ging niet meer. We konden eigenlijk helemaal geen parcours meer aan elkaar rijgen van heidelandschap naar heidelandschap, omdat Nederland, Friesland zo niet in elkaar zit. We hebben veel al, hoe noem je dat? We hebben veel al onze groene woestijn om ons heen. Dus die schapen die konden eigenlijk niet meer trekken. En toen hebben we zijn we een samenwerking aangegaan met Frieske Gea en die kudde daar bij Beesterswaag, die voorziet ons eigenlijk van alle wol, voor alle kunstwerken die gemaakt worden. Nou ja, het werken met die schapen, dat is iets heel bijzonders. De herder, het ziet er altijd best lieftallig uit. Die loopt daar op dat landschap en iedereen denkt dat is een hele ontspannen baan. Nou, dan kan je vertellen dat dat niet zo is. Dat is best ingewikkeld, want als hij zijn instructies niet goed overdraagt op de hond en op de schapen, dan heb je binnen no time een bos. Dus wat de mooiste biotoop is als je een beetje bos hebt, kleine struiken en die heide. Dus die 3 componenten maakt eigenlijk een hele mooie balansbiotoop. En als dat in orde is, dat is daar echt super in orde, dan krijg je dat ook eigenlijk terug te zien meteen in de kwaliteit van de wol. Dus soms hebben wij tekort, dan moeten we wol inkopen en dan kun je eigenlijk meteen in de kwaliteit van de wol zien waar die schapen gegraasd hebben, hoe ze geleefd hebben ze stress gehad. En die kudde van Frieske Gea, die heeft echt een sublieme kwaliteit. Een andere factor, ook van groot belang op de kwaliteit van de wol, is eigenlijk ook, ik vertelde al, die stressfactor, het scheren. Je kunt je voorstellen, als je na een jaar, als die wol die wordt eraf gehaald, dan zijn die schapen in 1 klap bloot. En dan is dat voor hun echt een heel heftig moment. Bij onze kudde gaan ze eigenlijk in kleine groepen in quarantaine, zodat ze kunnen wennen aan die andere conditie. En dan na een tijdje gaan ze weer mee in die grote groep. Dus dat wordt heel langzaam opgebouwd. Ook dat is van weerslag op de kwaliteit van de wol. De grote productiekudden, de wolkuddes in bijvoorbeeld Australië en Nieuw-Zeeland. Er zijn echt best wel heftige filmpjes over op YouTube. Die schapen, die als je je voorstelt dat dat zo'n effect heeft op die spanning van het schaap, dat is best wel dat is best wel heftig. Dus hier wordt het allemaal met veel tijd en aandacht en zorg voor die kudde wordt dat gedaan. Ze zijn verdwenen uit ons landschap eigenlijk ook, omdat er eigenlijk zit er geen verdienmodel op. De wolprijs is zo laag, het is dus niet rendabel om een schaap te houden voor wol. En waar ze eigenlijk voor bedoeld waren, was landschapsbeheer. Natuurlijk onderhouden van dijken of heideterreinen. En omdat daar door de overheid toch behoorlijk in gekort is, worden die schapen niet meer gehouden waar ze eigenlijk heel goed in zijn. Dus wat wij eigenlijk willen doen is door het werken met deze wol ook echt aandacht voor het schaap, aandacht voor dit zeldzame huisdierras, dat we gewoon niet vergeten dat het gewoon eigenlijk een heel belangrijke bron is van kwaliteit. Mijn eerste werken in Naturel, want ik heb toen eigenlijk alleen maar een aantal jaren in Naturel gewerkt, zagen er zo uit. Links een foto van een kleed. Dat is echt een iconisch beeld van vloerkleden waar ik in die tijd mee begon. Dat zijn eigenlijk grote landschappen van wol. En eigenlijk laat je, als je dat maakt, vrijwel dicteren door hoe dat schaap zelf die wol ontwikkeld heeft. Rechtsboven is een werk wat ik pas geleden heb geïnstalleerd in New York. Ook in Naturel, bij particulieren. Dus ook heel erg uitgegaan van die natuurlijkheid van die wol. 90% van onze opdrachten zijn in Amerika overigens. Werken nauwelijks in Nederland. Best jammer. Ik weet ook niet precies waarom dat is. Ik denk dat het ook te maken heeft met, in Amerika heb je een hele andere, hoe zeg je dat, cultuur met betrekking tot kunst in gebouwen bijvoorbeeld. Wordt daar altijd gezocht naar een sponsor voor dat werk.
Dus een familie die eigenlijk het museum of de bibliotheek of het instituut eigenlijk kunst gunt. En dan wordt dat zeg maar gekoppeld aan een familie. Die kopen dan dat werk en die doneren dat dan aan het gebouw. Dus er wordt eigenlijk altijd een partij gezocht om die financiële middelen mogelijk te maken dat die kunst in het gebouw komt. En in Nederland is dat anders geregeld. In Nederland had ik wel mijn eerste opdracht in een gebouw. Links, dat is een particuliere woning in Amersfoort. Het is een Dudo-college. Mensen hadden een gymnasium gekocht en hadden een groot geluidsprobleem. En toen had de architect bedacht om dat hele plafond te bedekken met vilt. En dat heeft wel best spectaculair uitgekomen. En het was voor mij een hele belangrijke opdracht om eigenlijk ook vooral aan architecten te laten zien dat dat werk ook echt schaal kan hebben. Want ik vind eigenlijk, nu ik al zo lang met het materiaal werk, dat ik het eigenlijk niet in een meter of in 30 centimeter gevat krijg. Je hebt een beetje meters nodig. Je hebt verhoudingen nodig om echt te kunnen schilderen met dat materiaal om impact te genereren. Rechts is een werk in Amerika, ook in San Francisco. Dat werk was voor een museum. Het gaat over ook de kwaliteit van de wol. En dit is een werk, rechtsboven is in Leeuwarden in het belastingkantoor. Het is een voorbeeld van een project waarin ik vanaf dag 1 met architecten zeg maar samenwerk. Dat is eigenlijk de mooiste samenwerking als je vanaf begin af aan met een architect om tafel zit, kijkt naar het gebouw, naar het gebruik van het gebouw. En dan kun je het eigenlijk helemaal implementeren. Wat er nu vaak ook gebeurt is, als er een gebouw is opgeleverd, dat er bijvoorbeeld geluidsproblemen zijn of belevingsproblemen. En dan wordt eigenlijk later gevraagd, kun je nog wat doen? Maar dat voelt altijd een beetje als een soort van, het is altijd een beetje flauw. Want dan heb je altijd het gevoel alsof je een applicatie aan het aanbrengen bent. Maar zoals hier rechtsboven, is het helemaal geïntegreerd in het gebouw. Links is een werk voor Krooswijk, voor de begraafplaats, het monument. Daar hebben we echt 3 jaar aan gewerkt. Want het werk is tussen glas geplaatst. Het is eigenlijk het eerste werk ooit wat ik tussen glas heb geplaatst. Het is eigenlijk een ruimteverdeler. Achter die glazen wand is eigenlijk de familiekamer. En aan de voorkant heb je eigenlijk de ruimte waar vrienden en bekenden zeg maar, zijn. Dus je bent afgesloten van de familie, maar toch is er contact. En het is ontwikkeld door een glasbedrijf in Leeuwarden. Echt met een sublieme kwaliteit. Het reflecteert niet. Het is heel erg mooi gedaan. En we zijn eigenlijk best wel blij met die oplossing. Omdat het eigenlijk voor ons mogelijkheden ontsluit, bijvoorbeeld in ruimtes waar veel menselijk verkeer is, bijvoorbeeld vliegvelden of treinstations, zou je nu zo'n werk kunnen plaatsen. Over het algemeen is het best lastig om dit te plaatsen in gebruiksruimtes met heel veel bezoekers. Mensen zitten er toch aan en dat mag ook. Maar we hebben nu ook de ervaring na al die jaren dat mensen ook soms wel eens zichzelf iets te buiten gaan aan het veld. Dus dan heb je ook wel soms dat je moet repareren en je kan niet overal altijd briefjes bij hangen dat ze er niet aan mogen zitten. Nee, er zit wel een gedachte achter. Het is geïnspireerd op een Finse mythe. En het heet het pad der vogels. Letterlijk eigenlijk, metaforisch gezien, als je overlijdt, dan is dat een beweging naar het hiernamaals of naar een andere wereld. Dus het is inderdaad een beweging die gaat eigenlijk naar een andere wereld. Ja, dank je. Dit is een project in Amerika, ook met architecten waar we veel mee gewerkt hebben. Onze studio, dit heet Todd Williams en Billy Chien architecten. Dit zijn architecten die nu het ontwerp maken voor het Obama Center. Hele bijzondere mensen, met een enorm gevoel voor kwaliteit. Toen ik mezelf had opgesloten die 2 jaar met die filterlapjes, ben ik op een gegeven moment toch eens gaan kijken om me heen. Welke mensen zou ik nou eigenlijk mee willen werken? Want het is eigenlijk een beetje de bedrijfsfilosofie gebleven. Dat ik zo'n respect heb voor het materiaal wol, dat ik eigenlijk altijd partijen zoek waarmee ik samen wil werken. Dat is best een hoge ambitie, want het zijn vaak mensen waarvan ik vind dat ze een hoge kwaliteit leveren. Maar het heeft eigenlijk best vaak goed uitgepakt. Dus als je die intentie zeg maar zelf in je draagt om mensen te benaderen die je respecteert, is dat vaak ook gelukt. Dus ik ben naar ze toegestapt en ik heb mezelf voorgesteld 20 jaar geleden of 15 jaar geleden. En dit ben ik met een tasje met spullen. En toen waren ze ook wel best wel een beetje verbaasd, want de Amerikanen zijn over het algemeen toch wel wat implicieter en terughoudender. Maar toch wel onder de indruk van, ik wil niet zeggen, toch wel die wollen brutaliteit. En
toen kwam er op een gegeven moment een project. En ze zeiden ook van, nu hebben we niks, maar als er een project komt, dan gaan we kijken of we iets kunnen doen. En dat is toen, dit is het tweede project met hun. Dit is een museum in Philadelphia. En dit is de Light Court. Het is helemaal, ook tussen die marmeren, installatie is dat wolfilter. Dus het is heel mooi, gaat het samen, zeg maar dat harde met het zachte. Het is helemaal ingevoegd in de architectuur. Het zijn eigenlijk 12 monochromen en doordat de dag en het licht steeds verandert het werk ook door de dag heen. Dus het is best een spectaculair werk, ook al is het niet gekleurd. Dit is het werk van de kunsthal linksboven. Inmiddels is dat werk verwijderd. Dat is ook best gek als je dat in Amerika vertelt. Dat een werk eigenlijk uit een gebouw wordt gerukt. Het was in dit geval echt zo. Het was een verbouwing van het restaurant. En dat werk is echt gemaakt voor dat restaurant of voor die plek, voor die kunsthal. Dus je kunt dat werk eigenlijk niet meer in een andere ruimte plaatsen. Want het past echt gewoon op die plek. Maar goed, je gaat niet altijd over verbouwingen. En helaas is het eruit gehaald. We hebben het nu in ons depot liggen. En hopelijk is er ooit nog een keer een ander project. Maar het is heel vaak zo dat we hebben eigenlijk weinig voorraad. Alles wordt eigenlijk gemaakt voor de locatie. Alle werken zijn uniek. In dit geval ook, je zou kunnen zeggen, die houtskooltekening. Of dat houtskoolweefsel is echt gemaakt voor de kunsthal. Rechts particulier in Nederland. In Witte. Toen ik een aantal jaren in die naturelle had gewerkt, kreeg ik eigenlijk een beetje een vergelijkbare ervaring wat ik had in dat museum toen ik wol zag. Dat ik op enig moment, na 10 jaar in naturel te hebben gewerkt, af en toe ook wel eens een kleur had geprobeerd. Maar dat waren dan veelal synthetische kleuren. En ik dat best moeilijk vond, want voor mij klopte dat niet bij het materiaal. En synthetische kleuren, zoals dit rood bijvoorbeeld, dat is totaal uniform vlak. Dus synthetische kleuren, chemische kleuren hebben geen vitaliteit, voor mij hebben ze geen vitaliteit. Ze hebben een bepaalde vlakte. Dat was ook de bedoeling van synthetische kleuren, dat er gewoon massaal kon worden geproduceerd. Rond 1900 is die industrie uitgevonden. En de bedoeling was ook om echt kleurgarantie te geven. Dus als je 1 recept had en je kopieerde dat of je repeteerde dat je altijd dezelfde kleur had. Dat is natuurlijk voor de industrie is dat heel belangrijk. Maar goed, we hebben nu ook gemerkt dat dat gewoon eigenlijk ook maar net is hoe je dat communiceert. Onze plantenkleuren, want daar werk ik mee, die hebben eigenlijk, dat is heel variabel. Als je een recept maakt en je repeteert hem met een oogst van het jaar erop, zou die nog wel eens anders kunnen uitvallen. En als je hem eigenlijk een beetje brandt als een wijn, dan accepteert iedereen dat. Dus het is maar net hoe je dat communiceert. Dus vroeger hebben wij enorm geprobeerd elke keer die kleur maar precies te kopiëren, maar dat gaat niet, want je hebt geen controle op de natuur, ook niet op de zonneuren. En zoveel variabelen eigenlijk van invloed op dat pigment of op dat recept. En je moet het eigenlijk heel anders communiceren. En dus die plantenkleuren heb ik zo'n 10 jaar geleden, 12 jaar geleden, ben ik daarmee in aanraking gekomen. Ook per toeval. En dat heeft me eigenlijk niet meer losgelaten. En ik heb toen eigenlijk meteen, ben ik helemaal vol in die plantaardige ververij, ben ik ingedoken in die botanie. En het klopt eigenlijk ook wel dat je zeg maar soms dingen doet die passen bij waar je woont. Want bijvoorbeeld het werken met die wol van die kudde, dat is een wolsoort, die komt uit Noord-Europa. En dat verven, die planten, was een hele grote industrie in Nederland, maar ook in Antwerpen. Antwerpen, dus echt zeg maar de zuidelijke Nederlanden, had echt een monopolie tussen 1500 en 1800 op wereldschaal met betrekking tot plantenverven. En de resten van de textielindustrie, van de verven, die gingen naar de schilders. Dus de waste van die textielververij, die gingen naar schilders als Rembrandt, Vermeer. Die werkten met die resten. Dus was toen al echt al een circulaire gedachte. En je ziet ook in de schilderijen al terug, je herkent ook de pigmenten waar wij mee werken. Sinds 10, 12 jaar hebben we onze eigen ververij. We konden ook toen ook geen industrie vinden die het kon maken. Dus we zijn eigenlijk onze eigen ververij begonnen. En daar werken mensen vanuit de hele wereld. Soms experts, soms ook studenten. Je doet eigenlijk empirisch onderzoek. Want soms bestaat een kleur nog niet. Of we doen veel oververvingen. Dan kun je bijvoorbeeld indigo met een make-up. Dat geeft een bepaalde tint die er misschien nog niet is. Dus heel veel is proefondervindelijk.
En sinds een jaar hebben we nu, dat vind ik zelf wel echt super interessant, hebben we een samenwerking met de Universiteit van Utrecht. Met hun bestuderen we 12e eeuwse tot en met 18e eeuwse manuscripten. De zogenaamde Books of Secrets. Dat zijn recepten, die zijn opgeschreven. Soms niet heel precies. En die proberen we eigenlijk, door middel van historische reconstructies, proberen we die na te maken, dus na te bootsen. Om eigenlijk die kennis die in die recepturen zit, om die eigenlijk te behouden voor toekomstige generaties. Dus ik had nog mijn werkschoenen aan. Wat ik vanochtend 3-tal schorstonnen heb gemaakt. Dat is echt ook zo fantastisch. Dat zijn tonnen. Omdat wij over een maand gaan we de kleur zwart gaan we maken. Met wetenschappers vanuit de hele wereld. Die komen naar onze boerderij. En dus ik moest dat voorbereiden. En dat moest 5 weken voordat het begint, moest ik dus schorstonnen maken. Dat is best ingewikkeld. Dus schorsen van eik en van de els, zuurdesem van rogge, zemelen, wort. Ik had nog nooit van dat hele woord gehoord, WORT. En dan moet je dan maken, dus een brouwsel van mout en regenwater en brandnetel. Nou, dus dat allemaal in die ton en nog van alles en nog wat. En dan moet dat 5 weken moet dat zo'n beetje zo inklinken en dan gaat het helemaal rijpen. En dan gaan we half januari een beroemd Belgisch zwart maken, Bourgondisch zwart, waar Mechelen onberoemd was tijdens de Bourgondische periode. Dus dat doen we nu. Dat is een hele mooie ontwikkeling. En toen we begonnen met dat verven, toen toen heb ik vaak pigmenten ingekocht en merkte ook vaak kwaliteitsverschil. Dus toen op een gegeven moment dachten we, misschien moeten we net als met die schapen, moeten we gewoon maar onze eigen planten gaan verbouwen. En dat doen we dus nu. Dit is onze boerderij. Met een kas linksboven. Vorig jaar is die kas er gekomen. Het is een historische kas, ook uit België. In die kas verbouwen we vanuit zaad naar kleine plantjes. En die plantjes die gaan eigenlijk naar de akkers, maar ook gaan die de regio in. Rechts zien jullie de Aziatische indigo, die bloeit daar in die kas. Waar staan we nu? We hebben die boeren waar we mee samenwerken, die teelten voor ons uitzetten, die bestrijken eigenlijk zo'n beetje Noord-Nederland tot en met Groningen. De bedoeling daarvan is eigenlijk om biodiversiteit te stimuleren. Want die boeren die veelal verbouwen ze 1 gewas, monocultuur. En als we op die manier, doordat we gewassenteelt kunnen uitzetten bij een aantal boeren in de regio, dan stimuleren we op die manier ook bodemvruchtbaarheid, et cetera. En het zijn allemaal inheemse gewassen. Die gewassen die horen hier ook. Het zijn geen exoten, behalve het indigo. Maar die doet het heel goed in het noorden, omdat wij een hele bijzondere lichtkwaliteit hebben. Waardoor bijvoorbeeld gewassen als vlas in het verleden, maar ook de meekrap, die hebben het hier heel goed gedaan vanwege het licht in het noorden. De kristallijnen in de lucht maken dat bijvoorbeeld vlas het hier heel goed doet. Maar ook die indigo, die eigenlijk uit Azië komt, die doet het hier ook heel goed. Die teelt met die boeren, die is bijvoorbeeld heel belangrijk. We willen eigenlijk kijken hoe we dat volgend jaar een beetje kunnen schalen. Ik kan niet meer maken dan dat ik maak, want ik maak al die kunstwerken nog zelf. Ik vilt niet, maar ik leg nog steeds die schildering. Dus we hebben een beperkt capaciteit. We willen geen fabriek worden, we willen gewoon maken wat we maken en dat is het gewoon. En wel selectief zijn met die opdrachtgeving. Dus hoe kan je dan een beetje schaal maken met die planten? Dan moet je eigenlijk een ander product verzinnen, waardoor die boeren veel meer bloemen kunnen verbouwen en daar op een andere manier een verwerking komt. Ja, dat hebben we bedacht. Volgend jaar beginnen we met een geur en dan die heet een solid fragrance. Dat is eigenlijk de allereerste parfum. Was niet een vluchtig parfum, maar dat was eigenlijk een balsem gemaakt van bijenwas, een beetje olie. En olie, dus essences uit de bloemen. En die parfum, die is heel hoogwaardig. Het is best een kostbaar product. Dus die geeft hoog rendement. En op die manier kunnen heel veel boeren die transitie maken, omdat er een economisch model aan gekoppeld is. Dus de Universiteit van Wageningen, daar werken we nu met agro-economen, die voor ons nu berekenen als die boer een hectare aardappels of mais verbouwt, wat is dan die opbrengst? En als hij dan die bloemen doet, wat is dan die opbrengst? En die opbrengst is dus veel hoger. Dus het is een beetje een push voor die boer om nu eigenlijk eens die stap te zetten. Ze willen wel, maar ze weten niet hoe. Dus dat gaan we volgend jaar doen. Kleur. Ik introduceer de eerste kleur. Dit is de wauw, de geel verver. Van die plant gebruiken we eigenlijk stam,
bloem, blad, wortel, eigenlijk alles. Dus het ligt heel erg aan de plantensoort wat je gebruikt voor kleur. Maar in dit geval gebruik je alles van die wouw. Hij geeft best een fluorescerend geel. Echt, soms kun je niet geloven dat dit echt van een plant afkomstig is. En rechts, het is een bekleding van een liftschacht in een bibliotheek in Luxemburg. De bibliotheek van Amsterdam. Dat werken ze ook al, ik denk 10 jaar nu inmiddels. Linksonder een bestuurskamer. Dat was ook voor akoestiek. Nee, die wouw heeft een... Nou ja, 1 is dat alle gebouwen hebben UV-wering, dus daar heb je nu niet meer mee te maken. En 2 is dat een aantal kleuren zoals de wouw en de indigo en de make-up hebben een hele hoge lichte echtheidswaarde. Behalve als je pastellige kleuren gebruikt, dan zijn ze wel gevoelig voor licht. Maar de doeken komen nooit in aanraking met direct zonlicht. Ja. Dit is een werk, heb ik pas geleden geïnstalleerd in september in Amerika. Dit is het terrein van de Rockefellers. Dat is een heel mooi landgoed waar ook veel aan duurzaamheid wordt gedaan. En dit is het landgoed waar die beroemde chef stable, chef Dan Barber, zijn restaurant heeft, Blue Hill. En ik heb daar met de waste van wol, want ook daar hebben ze wol echt, kunnen ze eigenlijk die wol niet kwijt. Heb ik van die resten van die wol heb ik die panelen gemaakt. En eigenlijk ook laten zien dat je ook met tussen aanhalingstekens afval eigenlijk gewoon een nieuw product kan maken. En ze hebben daar ook verschillende ruimtes, waaronder ook een educatiecentrum. En daar heb ik die panelen voor gemaakt. En het geel is afhankelijk van de resten van de keuken, van de uienschil. Op dit moment doen we een project in het Midden-Oosten. En er werd in het Midden-Oosten heel veel gewerkt, kleuren gemaakt met limoenen. En dan kun je heel mooie koppelingen maken, ook met chefs, met koks. Als ze hun afval voor ons bewaren, kunnen we dat weer opnieuw omzetten tot kleur. Het is ook in New York. Dit is een van de eerste werken met die architect waar ik het net over had. Het is Lincoln Center. Dat zijn 150 panelen met een akoestische installatie daarachter. 150 doeken losgemaakt. Toen naar Amerika verscheept. In een werkplaats daar met een heel team hebben we daar dat gespannen en toen opgehangen. En toen we dat gedaan hadden, toen was iedereen best blij dat we het goed gedaan hadden. Want het was eigenlijk best moeilijk, want de opdrachtgevers waren de architect, maar ook de gemeente New York, de sponsor. Dus heel veel partijen die eigenlijk met een onbekende, wij waren best een bekende studio. We waren binnen budget gebleven, hadden op tijd geleverd, want ze zijn natuurlijk best wel precies. En toen kregen we de volgende opdracht, was die andere wand. En dat was die. Ja. Ook best gek in de loop der jaren wat ook veranderd is, dat vroeger, als je dan zei, dat het net zoals als je een meubel uit Italië bestelt, duurt dat echt vaak 6 maanden. Echt heb je lange levertijden, of een handgeknoopt kleed uit Nepal, daar kan je ook wel eens een jaar op wachten. En mensen hebben dat besef van tijd eigenlijk best veranderd, want voor mij geeft dat, als je zegt dat je een jaar op iets moet wachten, dat staat voor kwaliteit en dat aandacht en dat je eigenlijk iets heel bijzonders krijgt. Maar in Amerika is dat nu eigenlijk totaal veranderd. Mensen willen echt gewoon, dit soort projecten moeten we binnen 3 maanden opleveren. Die factor tijd, dat werkt echt tegen je. Dus hebben we ook aan moeten wennen, dat je dus dat het niet echt eigenlijk een meerwaarde geeft aan de kwaliteit van je werk, maar dat het eigenlijk tegen je kan werken als je er heel lang over doet. Dus we moeten toch een beetje in de versnelling nu. Dit is in Londen, ook in een universiteit, ook wandtapijten voor akoestiek. De tweede kleur is de Europese blauwverf is de Wede. Die wordt geoogst en wel een paar keer in een seizoen. Dan maak je hem klein. Vroeger gingen mensen echt in tonnen met hun voeten daarop stampen, net zoals druivenpersen. Maar we kunnen het verhakselen en dan maak je er van die spinazieballen van. Dan moet het indrogen, fermenteren en dan blijft die blauwe kleur, die blijft daar dan honderden jaren in zitten. Dus die conserveert helemaal die blauwe kleur. En die indigo's, dat is wel iets speciaals. De Wede geeft wat groener geel dan de Aziatische indigo. En het stinkt natuurlijk verschrikkelijk, dat rottingsproces. Dus die indigoververs waren vroeger ook verbannen tot de randen van dorpen en van steden. En we hebben het zelf ook ervaren deze zomer. Het stinkt echt verschrikkelijk. Dus niet altijd fijn. Maar je ziet dat het werk zich eigenlijk overal makkelijk toeverhoudt. Dit was een kamer in het IJzingerhuis, een 18e eeuws stijlkamer. Maar ook in een hele moderne setting voegen die textielen zich heel erg naturel.
Katshuis, ook een lang geleden project, 2002 volgens mij. 2 kamers gedaan, de salonkamer en de eetkamer. Jo Koenen had bedacht, de architect, dat het eigenlijk heel fijn is als je wandtapijt in de ruimte hangt. Zeker waar, wat formelere gesprekken vinden. Dat je eigenlijk tot meer intimiteit komt als een wandtapijt om je heen zit. En dat heeft hij denk ik wel goed bedacht, want het geeft een hele andere sfeer. Met name omdat ze aan de onderkant ook loshangen. Ze glooien een beetje. Dat was best nog wel een ingewikkelde klus, omdat dit was echt een hele nieuwe invulling van het Katshuis destijds. En ik herinner me nog dat het was in het kabinet Balkenende, want we hebben ze ook geknipt. Dat ze dus niet ombiest waren, maar geknipt. Dat was eigenlijk heel erg recalcitrant. Dus daar vond men wat van. Maar uiteindelijk hangen ze daar nu toch al 15 jaar. En toch in volle glorie. Deze zomer een uitstapje gemaakt naar de mode toch weer. We werden benaderd door Maison Margiela uit Parijs met John Galliano, waar ik vroeger ook mee gewerkt heb om stof te maken voor deze jas. Nou, jullie geloven het niet, maar daar zijn maanden mee bezig geweest. Het was een hele precieze briefing ook. Linksonder zijn patronen van papier, die hebben ze gebracht. En het ging er eigenlijk om dat de moderne mens is een nomade, die slaapt ook op bankjes. En dan heb je zonlicht wat één kant uitbleekt en de andere iets minder. Er zitten heel veel details in. Het is echt als een schildering is dat aangebracht. En het is, ik vond hem zelf best wel spectaculair geworden uiteindelijk in die show. Maar het was wel echt een enorme heisa. Echt zo. Maar goed. Grootste werk ooit. De Universiteit van Pennsylvania, UPenn, 16x6, is een 3-luik. Dus boven is de grootste, linksonder is een wat kleinere en om de hoek staat nog een andere. Maar we hebben hem in Leeuwarden dit werk gemaakt in een oude school van Carix en op de grond. En we hadden hem dus nog nooit zien hangen, omdat we gewoon geen plek hadden om hem eigenlijk voor te hangen, om te zien hoe die eruit zag. Dus dan kan je ook wel voorstellen dat het best spannend is als je hem dan ineens van het platte vlak, dat je hem dan echt frontaal ziet. Maar er waren echt 5 van die liften nodig om dat werk te laten hangen. Er zit een hele constructie achter, lattensysteem op de muur. Dan zit er akoestisch materiaal tussen. Dan een organic flannel, helemaal gespannen, want we hebben ook veel advies vragen we aan textielconservatoren van het Tropenmuseum, het Rijksmuseum, die adviseren ons hoe installeer je nou zo'n werk. En dan met klittenband bovenin wordt dat werk, valt gewoon naar beneden en dan wordt het helemaal ingestopt in een frame. Dus het zit helemaal, het is helemaal gespannen en het geeft wel heel veel allure als het echt zo groot ook echt ingespannen is. Handsteken, 10.000 met de hand. Yes. En dit restaurant, net gisteren gehoord dat ze een Michelinster hebben gekregen in Roermond, Restaurant One. Een tuin ook bij die keuken, echt farm to table. We hebben een verticale tuin gemaakt. De kleuren uit de doeken zijn van eetbare planten en kruiden. En ook in een oude fabriek. En gewoon een hele coole setting wel ook. Dit is ook net opgeleverd. Het is in New York in een restaurant. Mokum. Het is een restaurant op Amsterdam Avenue. Mokum betekent natuurlijk safe haven. En ook gewerkt met eetbare planten. En heel erg dynamisch. En dit was ook een vrij werk. Dus dat was ook een genereuze opdrachtgever. Die zei, dit is de wand. En doe wat je te doen hebt. En dat doen we dan. Nieuwe Amerikaanse ambassade in Wassenaar. Het is al de eerste introductie van de nieuwe kleur aan jullie. Dat is namelijk het rood, de make-up, de beroemde roodverver. Waar Nederland in de 17e eeuw beroemd om geworden is. De wortel, die geeft dat rood 3 jaar groeien, 2 jaar drogen, 5 jaar, dan heb je wat. En het is een spectaculaire roodverver. Ja. We hebben hem inderdaad zelf ook. Zo zag ons landschap eruit met al die droogschuren, vooral in Zeeland en Brabant. En Van Eyck gebruikte ook wel het make-up rood in de schilderingen. En dit, het is een rood wat eigenlijk ook de hele wereld overgegaan is. Is veel geëxporteerd ook naar India, maar ook naar Zuid-Amerika. En de Nederlandse ververs hadden heel veel kennis van kleur. Of de Europese ververs, laat ik zeggen, ook de Belgen en de Fransen. Dus er ging ook heel veel kennis naar Zuid-Amerika. En er werd van daaruit weer, ook door al die handelsreizen en die ontdekkingstochten, werd er ook andere kwaliteiten meegenomen. Zoals de cochineal,
kwam uit Zuid-Amerika. En vanuit Azië kwam natuurlijk die indigo. Dus er werd heel veel over en weer door die handel werd er heel veel uitgewisseld. Dit is ook een restaurant in Nederland, in Hardenberg, in een tuin. Ook bloemen, refererend aan het is in een kas, ook refererend aan de tuin. En je ziet ook door middel van het kammen van de wol, dat je ook heel veel kleuren kunt maken. Dus je maakt kleuren in de verfbaden, maar je maakt ook kleuren eigenlijk door het kammen, het kaarden van de wol. Nou, dat doen wij eindeloos. Er zit ook heel veel tijd in, maar je kunt echt de mooiste combinaties maken door verschillende materialen met elkaar te vermengen door dat kammen. En dat is allemaal met de hand. Dus er zijn echt mensen die bij ons die daar heel erg, het vraagt een fijngevoeligheid. Dat moet je echt ontwikkelen. En niet iedereen, het lukt niet iedereen in het begin. Dus daar moet je tijd voor nemen. We hebben net periode met studenten weer afgesloten. Mensen vanaf september komen vanuit de hele wereld. Japan, IJsland, China, Amerika. En dan zijn die mensen ook maandenlang soms alleen maar daarmee bezig. Omdat ze echt dat heel erg willen leren kunnen. Echt mastering a craft zou je kunnen zeggen. Ons team bestaat uit 20 mensen. Dus dan heb je het ateliergedeelte en de tuin. En we hebben ook een sociaal project. Dat was eigenlijk een jongerenproject ontwikkeld voor de culturele hoofdstad. In 2014 al. Op de tuin hebben we, dachten we, wat kunnen wij nou doen voor die culturele hoofdstad? Toen hebben we eigenlijk een jongerenproject ontwikkeld. Jongeren die er niet bij horen, autistische jongeren of meisjes met een misbruikverleden, die toch moeilijk hebben om gewoon die maatschappij, zeg maar, te vinden. En we hebben een groep van 6. Die komen dan 's ochtends en dan 1 dag in de week maar. Want ze kunnen eigenlijk niet meer, omdat we betalen het zelf. We hebben geen subsidie of we hebben dat zelf. We zijn zeg maar autonoom, waardoor we ook eigenlijk ons eigen programma kunnen draaien. Waar we toch wel eigenwijze ideeën ook over hebben. 's ochtends werken ze op de tuin. En dan koken ze eigen maaltijd in een houtoven. En 's middags doen ze altijd een kunstprogramma met ons internationale team. De voertaal is Engels. En dat heeft eigenlijk heel erg goed uitgepakt. Doordat ze Engels praten. Kun je je voorstellen als je in Leeuwarden 3 hoog achteraf nooit iemand ziet. En iemand praat Engels tegen je uit IJsland. Dat je denkt, wauw man, iemand ziet mij. Dus het heeft zo'n impact gehad op die taal. Heeft zo'n connectie gelegd. En ook op respect en eigenwaarde. En dat was helemaal niet bedacht, want ik heb daar helemaal geen verstand van, maar het was gewoon dat wij gewoon een Engelstalige studio zijn. Maar het heeft een hele goede inwerking gehad op het ontwikkelen van taal. Maar ook de kunstprogramma's, die gaan altijd over recycling en waste. Dus altijd over actuele thema's, waardoor die jongeren zich toch een beetje meer betrokken voelen bij de maatschappij. En nu zijn we 4 jaar later en de eerste jongeren die hebben nu gaan opleidingen doen of die hebben werklust ontwikkeld, talenten ontwikkeld. Het is echt, je zou zeggen minimaal. We dachten echt na een jaar kunnen we doorstromen, maar dit is echt de moeilijkste categorie, dus het kost echt tijd. Maar nu zien we na 4 jaar echt een heel mooi, ik durf bijna niet te zeggen, resultaat. Van een hele andere orde. Een paar jaar geleden, toen dacht ik, ik kan best die werken blijven maken voor gebouwen in opdrachtgeverschap. Maar het zou ook fijn zijn om een keer werk te maken wat ik zelf bedenk, waar niemand over gaat, alleen ik zelf. En dat is dit werk geworden. Dat heet Woven Skin. Het is in Groningen is het geweest. Het reist ook de wereld over. Het is mensen schrikken een beetje van het werk. Het roept bepaalde associaties op. Het was ook echt bedoeld om een beetje op het puntje van je stoel te gaan zitten. Want waar gaat dit werk over? Het gaat over ecologie, community en over die kennis, de tacit knowledge. Maar vooral over de aarde. Letterlijk bloedende aarde. Of de aarde is echt, het gaat niet goed met de aarde. Of broken nature. Omdat het belangrijk is om op een bepaalde manier een manifest te laten zien. Dit reist dus over de hele wereld. En als die stopt, dan hebben we daar, ontwikkelen we daar makersprogramma's. Maar ook Woven Skin Makes en Woven Skin Talks. Dus ook lezingen. En deze is nu net terug uit Amerika. Daar hadden we tijdens Climate Week stond hij in New York. En daarna stond hij bij Stone Barns. En toen hebben we paneldiscussies gevoerd met mensen die zich bezighouden met ecologie. Corinna Gore, de dochter van Al Gore, heeft gesproken. Dus proberen op die manier, elke keer waar hij stopt, een beetje een impuls te geven aan toch die discussie. Dit was Palermo afgelopen zomer. Daar was hij ook. En daar hebben we een makersprogramma gedaan met jonge migranten. Jongens van 19 of 20 die nu al 2 jaar in Palermo wonen. Dus in eentje op die boot zijn gestapt en letterlijk aangespoeld zijn op dat eiland. En
wat je merkte is, doordat we met hun gingen spinnen en weven, dat het zit meteen nog in hun DNA. Dus zij konden dat ook meteen. En wat mooi is ook, dat het, als je hun, zeg maar, waardeert op kwaliteiten, je zou kunnen zeggen, het zijn onze levende sources, dan geeft dat toch ook zelfrespect. En nou ja, de kwaliteiten van dit soort jongens, want het waren veel jongens, dat wordt gewoon eigenlijk, is het best moeilijk om dat gewoon te erkennen, of dat van nut is in deze maatschappij. Want nou ja, Italië dan misschien iets minder, maar in ieder geval Nederland is toch veel hoog opgeleid. We hebben dit soort makersprogramma's ook gedaan met Eritrese jongens in Utrecht. En die vinden heel moeilijk aansluiting bij de Nederlandse maatschappij, vanwege die hoogopgeleidheid. Maar het is toen uit zo'n workshop met die Eritrese jongens, is er toch eentje geweest die dacht, hé man, ik kan mijn handen werken, dat kon ik in mijn eigen land ook. Dus dat betekent toch iets in Nederland. En die werkt dus nu, heeft hij toch de stoute schoenen aangetrokken, is hij toch bij een meubelmaker gaan solliciteren en heeft hij toch een baantje gekregen. Dus ja, het is piepklein, maar het is, ja, weet je moet wat doen, denk ik dan maar altijd. Oh ja, dat was ook nog. Dat was het. Ja. Ik hoor hier al, nou. Jullie kunnen ook begrijpen dat ik geloof ik in meer dan een jaar geleden jou gevraagd heb om deze lezing te gaan geven. Dat kunnen jullie wel begrijpen. En een paar weken geleden dacht ik ga nog eens even mailen, want je doet zo ongelooflijk veel en je houdt zoveel poppetjes in de lucht. Het is onvoorstelbaar knap. Je bent dus echt ook een ondernemer, hè? Zonder geld kan je niks. Dus het gaat altijd over geld. Ja. Nee, ik bedoel, geld maakt mogelijk. Ja, ik ben geen fantast. Ik ben wel iemand met een rijk gevoel voor gekleurde ambitie. Maar er moet een economische basis zijn, anders kan het niet. Daardoor kun je ook zo'n jongerenproject doen of kun je investeren in dat onderzoek. En dat geeft alleen maar dat geeft rijkdom. Dus we hebben inderdaad een goed economisch model voor dat bedrijf bedacht. Ja, dat kan niet anders, want je moet ook die studie voor de kleur, hè? Het is schilderkunst. En dan op een hele andere manier, maar het is onvoorstelbaar. Hebben jullie nog vragen aan de kunstenares dan? Hè? Niet over allerlei... Ja, je had het over een heel integrerend begrip, vond ik. Kristallijnen in de lucht in het noorden. Wat is dat precies? Ik denk dan aan kristal, maar wat is het? Kun je het uitleggen? Ja, blijkbaar heeft het noorden zo'n... is de chemische samenstelling van de lucht is zo anders opgebouwd dan de rest van Nederland. Dat komt dus door de invloed van de zee, waardoor er een bepaalde lichtheid is. Dus echt letterlijk, het licht is anders. En hoe die chemische samenstelling of hoe die compositie eruit ziet, dat kan ik jou niet vertellen. Maar het komt door de invloed van de zee en de klei. En daardoor, dus die twee componenten maakt dat het licht hier anders is. En daardoor heb je hier ook andere gewassen, ook van oudsher, gehad. Maar anders dan in de rest van Nederland? Ja, het is heel interessant. Ja. Het is een natuurlijke kwaliteit dus van het noorden. Dus als je dat weet, dan zou je eigenlijk heem-eigen of land-eigen gewassen kunnen verbouwen. Die doen het. Je hoeft helemaal eigenlijk geen moeite voor te doen, want de kwaliteiten liggen er al, juist door het licht. Ja. Leuk, hè? Dat hebben we allemaal in de buurt, hè? Ook heel prachtige werk in het Fries Museum. Dat is natuurlijk de hoek om. Ja. En dat is ook natuurlijk geweldig werk. Zijn er nog andere vragen? Ja. Je bent kunstenaar van het jaar geworden, gefeliciteerd. Maar ik hoop ook dat het je financieel wat oplevert. Is dat ook zo? Nou, ik wou die vraag op een andere manier stellen, maar ik vind het een leuke vraag. Ik heb het nooit gehad. Ik weet niet wat ik daarop moet zeggen. Ja, weet je, mensen denken soms van buitenaf, zeggen ze wel eens tegen mij, ja, weet je, je moet dit of dat vragen voor een werk. Maar gewoon, soms wil je graag een werk maken voor een gebouw, omdat het gebouw belangrijk is. Dus we doen heel veel in ziekenhuizen bijvoorbeeld. En niet omdat ik dan dat ik daar zelf een beter gevoel van krijg, maar gewoon dat ik het belangrijk vind, omdat het toch heel veel weerslag geeft op vooral de gebruikers, maar ook de patiënten. En niet altijd krijg je daar heel veel geld voor. Ja, met AVL zit er een hele weldoordachte kunstcommissie en met goed donorschap en funding. Maar in andere gevallen,
doe je soms inderdaad een project om andere redenen. Maar goed, kunst in Nederland is een moeilijke. Kunst bij particulieren in Nederland is vooral een hele moeilijke. Nederland heeft een enorme onderhandelcultuur. Nou, daar word ik ook wel eens een beetje moe van. Dus dat doe ik dan ook niet meer. Dus soms zeg ik ook gewoon dan dat ik het gewoon dan niet doe. Want ik kan mezelf nu niet meer in de uitverkoop doen. Dat voelt wel zo. En textielkunst, daar ga ik 1 zuur verhaal vertellen, is een hele moeilijke, gewoon tussen de wereld van de kunsten. Wat heel lastig is voor textielkunst, wat op een podium te krijgen in de seriositeit. En dan ben je ook nog, dat klinkt wel helemaal stom, als vrouw in de wereld van de kunsten, is ook heel ingewikkeld. Want ik had laatst conservatoren van het Stedelijk Museum op visite, die zeiden dat 2% van de collectie is vrouw, maar en textiel is al helemaal niet aan de orde. Dus ja, daar valt nog wel wat werk te verrichten. Maar ik was heel blij. Ik was in Londen, is een hele mooie tentoonstelling op dit moment van Annie Albers, een weefster. Nou, als je dat ziet, dan doe je echt nooit meer lacherig over textiel. En het is zo geniaal. Bauhaus en dan echt haar leven lang, 30 jaar lang, alleen maar weven. Nou, echt, het is werkelijk fantastisch. Maar het is heel interessant, want ik heb laatst ook het grote geluk gehad om 15 wandtapijten van wol van Picasso te mogen zien. Daar zal ook niemand lacherig over doen. Dus het is heel interessant ook hoe dat dus ook werkt met dit medium en de maker. Lastig. Calder heeft ook wandtapijten gemaakt, ook van wol. Nou, die zijn ook spectaculair. Dus die mannen, die konden dat op een hele andere manier, maar dat gaf, die hadden een andere statuur. Dus ik vind dat is een heel moeilijk gesprek in Nederland vaak met kunstcommissies en wandtapijten, omdat een bepaald, hoe zeg je dat? Dat het een mooi podium heeft. In Amerika heb ik dat gesprek nooit. In Midden-Oosten ook niet. In China ook niet. Maar ik weet niet waarom dat hier anders ligt. Engeland ook nooit. Het respecteren van de crafts. En dat is gewoon een ander verhaal. Ja. In Engeland, de Crafts Council, dat is totaal respectvol. Maar ik denk dat het wel aan het veranderen is in Nederland. Voorzichtig aan. Sterke vrouw, hè? Els Kloek heeft een mooi overzicht gemaakt voor sterke vrouwen. Ik zal eens controleren of jij erin staat. Daar sta ik er niet in. Ik zag hier een... Dag, ik ben van de modeopleiding van het Alpha College. En wij zijn bezig om onze mode richting duurzaamheid en vakmanschap om te toveren. Dat zal een tijdje duren. Ben jij bereid om, het hoeft niet over een jaar te zijn, maar misschien over 1,5 jaar of zo, om iets met studenten te doen en daarin een soort inspiratiebron of te zijn? Ja, het is ook een interessante vraag. Ik heb eindeloos veel workshops gedaan en de ervaring leert dat het beter werkt als dat als het ingepast wordt in het curriculum, dan is dat eigenlijk veel zinvoller. We hebben afgelopen september hebben we met Artes, met de nieuwe master, internationale studenten, hebben we een VLAS-programma gedaan bij ons, van VLAS-plant tot garen. En dat gaan we dus herhalend doen. We hebben bijvoorbeeld van een hele andere orde met de koksopleiding in Sneek, het ROC, hebben we seasonal, komen de jongens, dat is nu het plan, naar de tuin. Die werken dan inderdaad met wat er is en dan maken ze een maaltijd. Dus niet, afgelopen jaar hebben we dat inderdaad af en toe gedaan, maar je moet dat implementeren in het curriculum. Dus echt in het seizoen, of het maakt mij niet uit, maar dat je zegt, elke 2 maanden heb je een dag, die studio, weet je wel, want dan gebeurt er iets in dat vakgebied. Dus ja, daar staan wij voor open. Ja, leuk. Nou, mooi. Ze heeft ook een heel mooi boek geschreven. Ik kom zo bij u hoor. Ik wou het even over het boek hebben. Natuurlijk, de studio Jongstra is internationaal, dus het is Engelstalig. Maar prachtig werk staat hierin. Ik wou vragen of je er iets over wilt vertellen. Dan ga ik het boek openslaan. Dan leg ik even de microfoon weg. Er is lang aan het boek gewerkt. Het is helemaal met ecologische verf. En je kan het echt op de composthoop leggen. Ook zelfs de hoes is van gerecycled plastic. Wat bijzonder aan het boek is dat je eigenlijk ziet hoe je het maakt. En toen het boek uitkwam, kregen we ook veel boze brieven dat de bladzijden niet gesneden waren. Maar dat is de bedoeling, want je ziet eigenlijk nu hoe zo'n pagina eigenlijk uit de drukpers komt. Het wordt helemaal gevouwen en daarna wordt het versneden. En het gaat heel erg over processen. Er staan interviews in en een artikel van Idelide bij Edelkort, een reflectie op wat ik doe. En hele oude schetsen, maar eigenlijk een soort overzicht van lange tijd, maar ook vooral over de redenen en waarom mij dit beweegt. Dus, het is ook wel een persoonlijk interview.
Het is gemaakt door, weet je ook alweer? Irma Boom. Irma Boom, de beste, hè? Hey, ik heb het hier achter liggen. Dus gelegenheid tot kopen. Wat wilde ik daar nog over zeggen? Over dit boek, internationaal, ja. En het is, dat wou ik graag zeggen. Ik zag het laatst in Stedelijk liggen. Bij de best verzorgde boeken van 2018. Daar lig je dan ook niet zomaar als boek. En dat vind ik natuurlijk heel fijn voor je. Dat Ja, het is, glimlach op mijn gezicht. ja. Ik zag nog een... Was u dat? Zal ik gewoon heel luid spreken. Ik was eigenlijk heel benieuwd hoe het gaat om boeren te interesseren om planten voor kleurstof te maken. Niet moeilijk. Gehoord? Nee, ja, het gaat over dat economische model. Dan zijn ze bereid tot die transitie. Dus het is niet moeilijk. Als je kan laten zien, letterlijk met grafieken en cijfers, los van de ecologische meerwaarde, want dat is eigenlijk natuurlijk de achterliggende gedachte, maar het gaat altijd over economie. Dus daarom hebben we dat nu met Wageningen gemaakt. En we hebben nu dit jaar al 10 boeren bereid gevonden om dat te doen, zonder überhaupt een economisch model, alleen maar voor de ecologische meerwaarde. Dus als dat geld erbij komt, dan is het niet moeilijk. We hebben nu al zoveel aanvragen vanuit Nederland, ook echt midden in Nederland, mensen die daarvan weten. En er zijn heel veel geïnteresseerden al in die slag. En het komt dat het product wat eruit komt straks, dat heeft inderdaad dat rendement. Er zit niets negatiefs aan dat product. Bijenteelt, BD dan wel. Dus je koopt eigenlijk gewoon, als je dat product koopt, dan draag je bij aan die betere wereld. We zijn niet van plan om de beste geur van de wereld te maken, want die kennis hebben we niet. Er zitten natuurlijk mensen die dat al honderden jaren doen, al die prachtige bedrijven in Engeland en Frankrijk, in Graas. We hebben geen neus, we hebben gewoon 5 planten die geur maken, met een reden. Nou, wij hebben gewoon geen idee hoe dat ruikt, maar we denken, in ieder geval is er heel veel bijenwas. Het is vast ook wel een beetje lekker, maar het is niet de ambitie om een hele fantastische geur te maken. Wel lekker ruiken, maar toch dat je als je hem koopt, dat je dan toch die bijdrage levert aan die betere wereld. Aan die aarde. Aan die aarde, ja. Daar is op dit moment natuurlijk veel aandacht voor. Zijn er nog andere vragen? Daar. Nee, mag niet. Huishoudelijk vraag. Nee, dat mag niet. Oké, dan nee, maar... Is je werk ook te onderhouden? Olieverfschilderijen? Jawel, natuurlijk. De kunstenaar... maar misschien mag ik u vragen straks stellen. Ik wil graag afsluiten, want dan kan Claudie ook weer aan het werk. Ja, economisch, hè? Zijn we toch met z'n allen? Ja, tijd kost geld. En hoe is het met de tuin? Ja, mooi. Ja, doordat we inderdaad die wisselteelt hadden, al die jaren hadden we een hele goede bodemkwaliteit. Dus we hebben dit jaar ook, we hebben echt veel mensen gehad die bij ons kwamen kijken en zeiden, hoe kan het dat jullie geen last van die droogte hadden? Dus die vitaliteit, het rendement, er zit een natuurlijk rendement op die biodynamische landbouw. Ja. En dat is echt super interessant. Ja, hartstikke goed. Ze is er nog wel even hoor, en je kunt het boek kopen. Ik wil je ontzettend bedanken. We hebben een paar mooie boeken voor je uitgezocht met mooie kunstwerken van Abma en van Armando. Die willen weer graag een tentoonstelling Beestersvaag. En over het landschap door Tresor en nog een prachtig boek, kunstboek over het landschap. Want ja, het landschap en het licht hier, dat is nergens anders dan hier in het noorden. Ontzettend bedankt. Ik wil graag een heel warm applaus. Mooi. Nou, ik wou nog even vertellen aan jullie, Jikke van Tresor en ik, en Gelly dus, van de Culturele Onderneming, programmeren weer natuurlijk voor het nieuwe seizoen. Jullie hebben het flyertje gezien? Dus zoals jullie, we hebben vrij redelijk veel publiek bij de lunchlezingen. Dus als jullie weer willen komen, lijkt me geweldig jullie weer te zien. Laat even weten per mail dat jullie willen komen. Oké, ik wens jullie fijne feestdagen. En vooral top 2019, hè?